Welkom bij een nieuwe vlog van Shopping Center Overvecht. Vandaag ben ik weer met Mr. Pin op pad, want die gaat weer mensen blij maken. En zoals je ziet is de kerstman ook aangekomen in het Shopping Center. Dus veel plezier bij deze aflevering. Tot zo. Jeroen, zou je me misschien nog even kunnen vertellen wat je net nog allemaal gekocht hebt? Wat ik gemist heb? Wat jij gemist hebt? Ik heb net het tandpasta... Oh. De stok die zakt. Ja, ja, nou. Deze oude man gebruikt hem ook als... Als steunstof. Ik heb net tandpasta gepint. Ik heb body lotion gepint volgens mij. En nog iets voor onder de douche. Oké. Okay. Dus, en bij welke winkels ben je dat geweest? Dat was bij Holland Haar. Ik ben bij Van Haren geweest. Heb ik schoenen gepint. Zo. We zijn bij CNA geweest. En we gaan nu zo naar de Interpost. Oeh, spannend jongens. Let's go. Leuk, Interpost. Dat is het leukste, hè? Vind ik ook. Kijk eens aan jongens. Jeroen, oftewel Mr. Pin, is alweer in de Intertoys. En ik zie hem alweer in de hoek staan. En ik ben benieuwd wat hij vandaag weer hier gaat weggeven. Want ik zie alweer een aantal blije gezichten hier. Nog even laten zien wat Mr. Pin gaat geven aan jou. Kijk eens aan. Speel je zelf ook Fortnite? Nee, heel vaak. Heel vaak, ja? Ja, heb ik. Mooi. Ben je er een beetje goed in? Ja. Leuk. Ik ook. En hij zei hij is ook helemaal nieuw bij Intertoys. Klopt dat? Een van de nieuwste versies inderdaad, ja. Ja. Kijk, nou dan heb je dan in ieder geval goed in de gaten gehouden. Dan ga ik de pinpas erbij pakken. Je krijgt €54,99 cadeau. Zomaar omdat je op zondag in Shopping Center Overvecht was. Ja, het is toch echt niet te geloven. Je gelooft het nog niet, hè? Ja. Dat is geweldig, toch? Hier gaat hij hoor, met de pas. Let op. Pas erop en dan denk ik, ja, dan moet ik zelfs de pincode heb ik nodig, omdat het zo'n hoog bedrag is. En ik krijg een vinkje. Kijk eens. Wat ik nu weer tegenkom. Tijd van de wereld. Nou, even elleboogjes. Dag, hallo daar. Dag meneer. Wat leuk zeg, hoe is het met jullie? Ja, goed gelukkig. We gaan even een broodje eten en dan zoeken we je even op. Nou, dat is leuk, dat is gezellig. Ja, hallo daar kijkertjes thuis. Hallo, de goed hè. Topper, tot zo kerstman. Ja, de kerst, tot zo meteen. Dag. Gaat kerst met ons mee of? Dat is ja. Gaan we met de sleep gaan we lopen. Liefst met de sleep. Liefst met de sleep is het boven dak. Geef me een half uurtje dat ik mee ga. We kunnen beter lopen. Kom, gaan we lopen. Hallo daar. Nou, we zijn ook een bloemetje aan het halen bij Jos natuurlijk. En Jeroen is weer aan het pinnen voor de mevrouw achter ons. En die gaat met een mooi bloemetje naar huis. Gratis en voor niet. Dus dat is helemaal mooi. Dankjewel. En wie weet tot de volgende keer. Ja, nou, oké, tot ziens. Doeg. Mooi dagje zo hè. Oké. Okay. Alsjeblieft. Ja, fijne dag alvast. Het ziet er leuk uit, dus ik zou zeggen, neem er eentje. Nou, ik wilde eigenlijk even naar binnen gaan met u en kijken of we iemand blij kunnen maken. Want ik heb namelijk vandaag de pinpas van alle ondernemers. Dat weet u niet. Ja, en ik wil iemand gewoon wat cadeau gaan geven. Dus ik wil eigenlijk een keertje voor kerstman spelen. Hier, nou, alleen omdat jij het met je boek. Ja, maar dat hoeft die niet om dan toch, hè? Nee, jij hoeft dat niet. Nee, oké. Okay, nee, dan gaan we... Oh, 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 oh. Kijk eens jongens, de kerstman gaat helemaal los hier in de solo. Hij maakt iemand echt super blij. Kijk, daar staat hij. Ja, kom nou zo meteen even geven. Hij is weer een hoop cadeautjes aan het uitdelen hier in het Shopping Center Overvecht. Doe ik het maar, hè? Ja, precies. Even kijken, wat heeft hij allemaal bij je neergegooid, de kerstman? Ja, best wel wat. Een klok. Ja? Een mooi With Love. Ja, dat is van de kerstman, hè? With Love. Ja, zeker. Met kerst geeft natuurlijk ook een klein beetje liefde. Ja, tuurlijk. Daar gaat het om, hè? Ja, absoluut. Die liefde moet je dan ook weer delen met andere mensen. Ja, zeker. Komt goed. Dus ik hoop dat je er blij mee bent. Heel erg. En het spelletje, ja, we hebben niet eens gezien wat het is eigenlijk. Maar... Is het aapjes? Slingeraap. Ja. Slingeraapjes. Nou, gooi je haar los en door de jungle of zo. Ja, zou ik zeggen. Ja, jij zegt het. En wat wordt het totale bedrag?
18,90 euro, alsjeblieft. 18,90 euro, nou dan kom ik er met de pinpas. Even wat naar achter. Ja, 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 oké, bedankt weer voor het kijken naar deze video. Mr. Pin heeft weer een hoop mensen blij gemaakt. Ja, en vergeet dus niet alle video's van Wij Pinnen Voor U ook te kijken op het kanaal van Wij Pinnen Voor U. En woensdag, komende woensdag, is er weer een nieuwe vlog online om 4 uur. En vergeet niet te liken en te abonneren. En dan zie ik jullie volgende week bij een nieuwe aflevering. En ik zie jullie ook volgende week om 4 uur weer bij een nieuwe aflevering. Tot ziens. Later. Ciao. Abonneer op Shopping Centrum. Ik wil het zeggen. Duimpje omhoog.